Essentieel is dat je de radio- en tv-zenders eigenlijk prioritair behandelt. On a prévu un point presse pour la communication extérieure à très court terme. Même si c'est difficile, je pense qu'il faut être très précis dès le départ. Niet zomaar eender wie kan op eender welk moment eender wat zeggen. Les gens étaient un peu inquiets et ils demandaient d'ailleurs à avoir des réunions. De wijze waarop je dan je bevolking toespreekt is heel belangrijk. Dus wij proberen ook onmiddellijk ter plaatse met de slachtoffers te praten. In samenspraak met de organisatie en de gemeente stellen wij dan persberichten op. Les médias ont été avertis que le lendemain. Le plan n'a pas pu être mis sur pied tel qu'il avait été prévu. De pers was natuurlijk op de hoogte, want het is een gevoelige zaak natuurlijk. Media en communicatie zijn natuurlijk zeer belangrijk in een dergelijke situatie. Vooral omdat je weet dat er waarschijnlijk duizenden mensen ongerust zijn. Die dikwijls familie of vrienden hebben of kennissen die zich daar bevinden. En dat men in de onzekerheid is over hun lot. Dus dat is het eerste dat je moet oplossen. Om dat te kunnen doen natuurlijk heb je zelf zo correct mogelijke informatie nodig. Dus de eerste zorg is te maken dat iedereen die kan geholpen wordt. De tweede zorg die je hebt is precies te weten wat is er nu ook aan de hand en wat hebben we nog niet bekeken. We moesten wachten inderdaad op de uitslagen van het labo. Op dat moment wisten we wat de gevolgen waren, hoe ernstig de asbestcontaminatie was. Het bleek dat dat niet zo ernstig was. We hebben toen ook beslist om onze hele bevolking niet in te lichten. We zouden ze alleen maar meer ongerust gaan maken. Wat we wel gedaan hebben, dat is dan de directe omgeving. Omdat daar het probleem weliswaar groter zou kunnen zijn. Daar hebben we wel directe communicatie mee gevoerd. In die zin dat de mensen ten eerste een briefje gekregen hebben, maar ten tweede zijn we ook persoonlijk met de mensen gaan praten. Mijn communicatielijn naar de bevolking toe verliep eigenlijk grotendeels via de pers. Ik ben toen heel veel in beeld geweest, letterlijk en figuurlijk. En de woorden die je dan zegt, de toon die je dan aanslaat, is bijzonder belangrijk, omdat het meehelpt in de collectieve verwerking van het drama dat ons als gemeenschap overkomen is. Par rapport aux familles, là-bas, ben, voilà, on a eu un listing et c'est un petit peu les responsables ici de la maison de repos avec l'intercommunale dont elle dépend, c'est l'hôpital de Huy, qui ont prévenu chacune des familles en expliquant tout va bien. Et le soir même, on les avait relogés. Et donc, on a gardé un suivi pendant une semaine avec eux. Moi-même, j'ai fait le tour des différents homes où ils étaient présents pour pouvoir notamment avoir le lien. Donc le call center a fonctionné pendant 4 jours d'affilée, où les gens ont pu prendre contact, poser leurs questions, indiquer leurs problèmes, voir comment on pouvait les aider. Je sais même que les premières réunions, mais il y a au moins 15 ans, avaient été programmées suite à la demande des citoyens. Donc on les a revus il y a maintenant peut-être 5-6 ans, en leur présentant le type de produit qui se faisait ici. Et il y a eu plusieurs réunions parce que certains citoyens sont assez pointus et sont allés rechercher des informations pour vérifier si ce qu'on leur avait dit était exact. Donc c'est important de dire la vérité, de ne pas cacher. Et d'ailleurs les responsables de l'usine ont ouvert les portes afin que les gens puissent venir voir sur place et constater que ce qu'on leur avait dit était la vraie vérité. La première chose qui nous a le plus surpris, et pourtant c'est vrai que je suis un peu habitué, c'est de voir débarquer les caméras très très vite, pratiquement en même temps que les pompiers, et pratiquement à côté des pompiers. Donc c'est-à-dire au cœur de l'incendie, y compris filmer des personnes qui étaient évacuées, des choses pareilles. Wat wij ondervonden hebben is de pers is op zoek naar nieuws. Wij geven veel nieuws, zeer veel nieuws, want dat is ook belangrijk. Stel je voor dat ze geen belangstelling hadden voor dit drama, dat ze ook atypisch geweest zijn. Maar waar zij sterk op zoek naar waren naar kleine verhalen uit het dagelijks leven en het leed van de slachtoffers. En zij probeerden op alle mogelijke manieren binnen te dringen in het private leven van de mensen, hun nabestaanden, hun buren enzovoort. Daar zijn we toch wel sterk op aangesproken door de mensen zeggen, alsjeblieft burgemeester, help ons daarvan af, want die is niet meer te verdragen, hoe wij letterlijk en figuurlijk thuis bijna gestalkt worden. Les médias sont arrivés en direct chez moi par exemple, et donc moi j'ai géré la communication, mais parce que mon chef de communication, il n'arrivait pas à arriver à la maison communale, toutes les routes, puisque bon, je l'ai dit, c'est fort vallonné, nous on est sur un point haut ici, mais il y avait plein de gens qui devaient venir d'en bas et qui n'ont jamais pu arriver parce que les routes étaient coupées. Alle plaatselijke journalisten kennen natuurlijk onze gsm-nummers. Die beginnen onmiddellijk te bellen, terwijl je op dat moment moet bereikbaar zijn voor de hulpverleners, voor de provinciegouverneur, voor iedereen, behalve voor de journalisten. Blijkt dat in de loop van de dag de hele wereld, bij wijze van spreken, tot en met Canadese journalisten beschikken over die nummers. Tot mijn grote verbazing. Maar het
Dat is op zichzelf geen probleem, alleen je bent aan het werk, je hebt die toestellen nodig, je moet contacten kunnen leggen en je wordt gestald letterlijk en figuurlijk door journalisten. Ce sont des bêtises, hein, mais vous savez par exemple, quand, ça il faut le dire à tous les bourgmestres, il en faut deux. Il en faut un qui est ouvert tout le temps et sur lequel vous pouvez appeler, puis il en faut un où vous donnez que le numéro aux pompiers, à la police et à vos fonctionnaires de proximité. Celui-là, il doit être ouvert 24 heures sur 24 et il est prioritaire. Moi par exemple, pendant la cellule de crise, c'est celui-ci qui marchait. Tous les journalistes appelaient sur l'autre. Voilà, je me suis dit ce sera dans un deuxième temps, on aura de toute façon le temps par rapport au bouclage. En général, la presse écrite, ça se passe plutôt bien. Le plus difficile à gérer, c'est la presse audiovisuelle qui a besoin d'images, et notamment d'images au moment où ça se passe. Et là-bas, de pouvoir les endiguer par rapport à, par exemple, ils voulaient absolument filmer l'endroit d'où était parti l'incendie, mais alors qu'il y avait encore de la fumée, quoi. Et donc, ça, c'est le plus difficile. Les médias, considérons-les avec aussi bien ce qu'ils peuvent apporter de positif que de négatif. Ce qu'ils apportent de positif, c'est forcément l'information objective qu'ils peuvent donner à la population. Donc quelque part, il y a eu un problème à l'IRE, on en parle, c'est normal. Mais les soubresauts dont je vous ai parlé tout à l'heure, le fait que l'agence de contrôle nucléaire arrive lundi, les analyses commencent, le point presse de mercredi est assez rassurant. Après, on demande de communiquer quand même certaines précautions à prendre à la population, etc. La presse a aussi, les médias ont aussi amplifié cela. Donc, quelque part, ils ont amplifié par la même occasion l'angoisse qui s'était emparée de la population. Dat is heel belangrijk dat we daar leren mee omgaan, dat alle nieuwsmedia onmiddellijk alles bloggen, onmiddellijk alles posten. De dag dat je zegt de krant verschijnt pas morgen vroeg en tegen dan moet onze informatiestroom juist zijn, dat is gepasseerd. Alles zit onmiddellijk online, alles zit onmiddellijk in de ether, is onmiddellijk de wereld in. Dus de informatiestroom moet heel juist zijn en goed gecommuniceerd worden in de verschillende lagen van de communicatie. Soms is te veel informatie meestal een slechte informatie, want de mensen hebben alle media's nu. En ze horen iets van iets, iemand die iets van iemand anders vernomen heeft en die op een ander net of op een andere televisie of op een andere radio iets gezegd heeft. En dus kan er paniek ontgroeien. Dus het is beter dat wij oprecht de staf van die communicatie naar de mensen toe en naar de pers met juiste gegevens. Zelf moet het om het half uur of om het kwartier gebeuren, dat het op tijd gebeurt, dat er niks rondroddelt. En dan kunnen wij niet werken. Niet in een gezonde sfeer en niet in de kalmte die nodig is in zulke omstandigheden. De pers kan ook lastig zijn, maar ze heeft ook de voordelen. Je weet als je dan voor camera's spreekt dat een paar uur later, in het slechtste geval, dat een hele groep mensen zal weten van wat is er precies gebeurd. Moet ik nog bevreesd zijn of niet? Op het enige moment dat dat lastig is inderdaad dat zij de werking kunnen verstoren van de hulpverlening. Dat moet je absoluut vermijden. Hou die camera's weg uit de site. Gooi ze ook buiten je commandpost, want ze gaan alleen maar storen en mensen verhinderen aan goed te werken. Dat moet je echt opletten. Maar aan de andere kant moet je ook gebruik maken van de pers. Moet je de pers ook respecteren, want zij moeten de bevolking informeren. Maar dat doe je best georganiseerd. Zeg direct van kijk, binnen een uur geven we een persconferentie. Maak dat je dan daar bent. Dus we hebben een punt gehad al in de voormiddag van de dag waar de nacht een beetje woelig was. En dan een tweede in de namiddag. En dan nadien nog een debriefing als alles kalm was en als de mensen terug naar huis mochten gaan. En dan hebben wij aan de mensen gezegd, als jullie met de pers willen babbelen, doet het. Als je het niet wenst, verwijs je naar onze ambtenaar. Et ensuite, on a fait un tout de boîte où on a bien indiqué quelles étaient les personnes, les numéros de téléphone, où ils pouvaient s'adresser. On a surtout aussi demandé aux gens de nous faire parvenir un maximum d'informations pour pouvoir demander à ce que le fonds des calamités puisse se constituer en faveur de notre commune. Het grote belang van een communicatie-interventieplan is vooral om te weten hoe je de rol opneemt binnen de communicatie en zeker om te zijn dat niet zomaar eender wie kan op eender welk moment eender wat zeggen. Het is belangrijk als wij als overheid communiceren
tijdens een incident, tijdens een crisis, dat de informatie die wij geven gevalideerd en correct is en dat we daarvoor duidelijk personen aanduiden die daarvoor de juiste informatie kunnen geven aan de media. Hier is eigenlijk de afspraak is hier dat de normale communicatie dat die gebeurt door mij, dat die via mij gebeurt, omdat anders heb je het risico effectief dat de arts X vandaag dit zegt, arts Y zegt dat. Il est important de dire aux gens ce que l'on croit être la vérité pour éviter des interprétations qui aboutissent à des hallucinations, des angoisses. Il ne faut pas laisser les gens tomber dans la panique, le paranoïa, surtout quand il y a une action, parce que chacun y va de son interprétation. Il ne faut pas sous-estimer le rôle de proximité, par exemple, qu'un bourgmestre peut avoir. Et je pense que, d'ores et déjà, notamment ici sur Fleurus, puisque je suis concerné par 3 entreprises qui travaillent le nucléaire, elles ont bien compris que quand il y a un problème, et que ce problème nécessite une communication, une des personnes à contacter en premier lieu, c'est le bourgmestre. Parce que c'est lui qui est en contact direct avec la population, c'est lui qui sert de relais, c'est pas lui qui va gérer l'incident en termes techniques, ok, mais c'est lui qui va gérer notamment une partie de l'information. Het nut van zo'n monodisciplinair plan voor de DE5 is zeer groot. Iedereen heeft de handen vol. Alle andere disciplines zijn bezig met het bestrijden van, of het helpen van de slachtoffers. Maar de communicatie, wie kan zich daarmee bezighouden? Toch niet de brandweercommandant, toch niet de politiecommissaris. Maar er moet wel informatie gegeven worden. En als de DE5 op dat moment klaar staat om te zeggen, geef ons de informatie, wij verwerken dat in een tekst, dat zal op mail staan, dat gaat naar de website van de stad. Al dat soort zaken, als die trajecten op voorhand al afgesproken zijn. Ook voor het verwittigen van de bevolking bijvoorbeeld. Afspraken gemaakt met de lokale televisie, banners te maken van, stel je voor dat er een ramp is met een gas enzovoort. Dan moet je de bevolking verwittigen, ramen en deuren dicht houden. Dat staat allemaal klaar. Dat is bij wijze van spreken 1 druk op de knop en heel dat machine schiet in gang. Dus het is zeker belangrijk om dat luik niet te verwaarlozen. En we hebben nu weer geleerd dat we dit nog kunnen verbeteren. En dat is inderdaad ook bij onze evaluatie zo gebeurd. Dat we nieuwe dingen die we ontdekt hebben, dat is nog niet goed, dat is nog niet goed. Bijvoorbeeld een centraal persconferentiecentrum, dat hebben we nu geleerd en dat staat nu in onze nieuwe plannen.